Mooi waar op de Slettemer Marjoert. En dus gaan ze met graagte van start. Alleen Tony Brunnel hield we graag oors gewonnen. Maar die komt er onder het hullenspul te lonen en dan had je net een goede start. Dat had Marijn Alsthoorn wel en zeker Heerskop ik. En die ene doet het goed en de andere doet het wat volle minder. Maar daar onderin, daar zit Vrouwtje Oorzinga. En Vrouwtje Oorzinga die gaat helemaal nij het Zoolta tussen Waalsijn en Sleertien. En die zielt geweldig een eind voort. Wat wie dat een gouden start. Ik precies op die bij de onderste startton. En ze showen net eens om, maar dat hoeven ze net. Want ze weten dat ze nou een heel eind voor iedereen langs kruisen. Dat hadden ze al langs doen. Even aan de andere kant van de mars. En ja, daar zitten de geslagenen, laat ik zo maar zeggen. Er zit Bauma, er zit Tony Brundel en er zit Sibu Siesling. Maar in de voorheen ben ik nog kwam Jester Mar en Marijn Alsthoorn. Want die had dezelfde kant als Vrouwtje Oorzinga gekozen. Die intussen alweer oer bakboord leidt. En dan op de tonnen aankomt. En dan komt ze op de tonnen, dan zoeken ze het verloren. Ja, ze gaat er 4 en 4 verloren. Want dat is wel een mooi eindje. Maar het wie een klote tonsje, der allerverschrikkelijkst. Want elke keer als er iemand kwam, Marijn Alsthoorn die gaat hier achter Vrouwtje Oorzinga langs. Elke keer als er iemand kwam, op bakboord, dan weer 4 of 5 skipseling van de tonnen. En dan krijg je een minne vlaag of zoiets. En dan rek je er nog haast weer onder. Dus ik, Vrouwtje Oorzinga, hier die eerste loop een beetje te min rond te nemen. En moest kniepen om bij die tonnen te komen. Maar daar gaan ze goed omheen. En dat wie eigenlijk de overwinning voor haar in deze wedstrijd in Sleer. Die zou net meer in gevaar komen. Al lieke dat op lijst nog wel een beetje zo. Nou, daar komen de oren dan ik aan. Marijn Alsthoorn. En daar zit achter zit de man van Jester Mar. Tadema die komt dichterbij. En dan komt de rest van het veld erachteraan. En die moet ergens een positie vinden naar die tonnen. Maar ik zei al, het is een kloterig tonsje. Makkem, de winnaar van 2 dagen, lien alle moeite om boven dat tonsje te komen. En die koer net meer oors als een opzitter broeken. Maar dan verlies je gang. En kom je er net op het tonnen. Want je mag de tonnen absoluut net reizen. Dat badden de makkemmers zo dan ik net. Maar je verliest er wel heel wat seconden tegen terug. En dan mag je maar weer zien dat je dat in de rest van het verhaal goed meisje. Nou en achterin, ja, daar zit de Lonneke van Jilles Bandstra. Daar zit Sibu Siesling. En ja, dan komt Jelle Talsma. En dan komen die man van Sleert zelf, de goede verwachting, Arjen Hieteraloer. Ja, die komen helemaal achter ons. Ze zijn naar de Balksterkant gegaan. En ze komen absoluut verkeerd bij die toon uit. Want zomaar, zeker Heerskop, die zit er dan voor hun. Die kan amper die tonen krijgen met een opzitter. Maar Walter de Vries van Sleert, die zal nog een wikselmeidje matten. En nog een keer draaien om die tonen te komen. En die worden joert mij inmoord lijsten. Eerste wordt Vrouwtje Oorzinga, zie ik nu al vast. Want Marijn Alsthoorn koer er net aankomen. Beziekert het wel om de Sienon te botsen. Maar het koer absoluut net. En de man zeggen bij Marijn Alsthoorn, ik op het achterdek al om. En dat doet er aan zelf even om te zien naar de oren niet achter zitten. Want voorin weten ze, Vrouwtje Oorzinga is joert helemaal baas op de Sletterman en gaat hier om de tonnen. En dan komen de oren dan achterom. Even zien hoe dat uitkomt. Prachtig beelden ben dat. Daar komt Marijn Alsthoorn. Hey, en daar komt Tadema van Jester. Maar die maar achter Jaap Hofstee van de 10 jaar langs met Zwarte Wief. Die ben helemaal naar voren scoot. En dan komen die prachtig om de tonnen. Even zien hoe dat al... Ja, die komt mooi bijlkoor voorin. Een tweede plakje. Nou, dat zou nog van alles in zitten kennen. Maar dan valt de wien helemaal voort. En dan hier ik verwachtte dat het Zwarte Wief en Jester Mar op de beide eerste stowen zoen. Omdat je de wien nog een keer van achteren krijgt. Maar dat gebeurde net. Achterin, achter bij die tonnen, nog gegriem om het leven. Het had de hele molen, had de hele midjes geweest met alle skippen van de IFK's. Nou had Arend Wisse de Boer ken amper om die tonnen komen. Nou, het komt dan toch krek een keer goed. En dan mag je maar voortzetten, hij die het nog net eens Sarar in het hulpgeval. Maar alles scoorde dus in elkaar op de manier dat ik vertelde dat het gebarresoer in dat Vaderwiense rek op wij ineens naar een finish. Alleen dat wisten die skippers helemaal net. Hier komt Vrouwtje Oorzinga en daar zit Marijn Alsthoorn even achter. En die zetten er nog een naaie vak op. 50 meter voor de finish. Om te zien dat ze dan nog wat meer grip krijgen op Vrouwtje Oorzinga. Misschien zoeken ze dan toch nog aan te vallen wezen. Nou, die vak dat die het aardig goed. Dat kan ze goed beheersen. En ze shot daar bij Vrouwtje Oorzinga aan boord van... Jeetje, als die man nog een keer een kraakje hutter kennen. Dan komen we misschien toch wel in gevaar. Maar dan ineens leidt er een heel iets boordje mee de finishvlaggen. En dan hadden skippers dat eigenlijk net eens in de gaten. Het schot had al klonken.
Dat ze dan aan boord staan en dan vreeg je van, ben wij dan Joert de eerste worden? Ja. En dan kan ze juichen en springen om het leven. Want dan, als zij de overwinning behellen, dit zie ik echt wel verzinnen. Nou, voordat is ik blied. En bij Marijn Alshoorn ben ik blied. Als ik nog krijg een mooi vakje opzet. En aan die oren, dat scoot al hier in elkaar. Jester Marrie wordt nog treden. Dat de jongens van Talsma. Dan denk ik dat de Eelkje vierde worden is. En dat het Zwarte Wie vijfde worden is. Maar er zitten nog al hier oren tussen. Dus neem van mij jongen dat je hem de goede uitslag krijgt van Arjen de Boer. Daar kun je wel op rekken. De definitieve uitslag staat hier bij Sleert op deze 5 augustus. Op 1 dus vrouwtje Oorzinga-Meijer met de jonge Jasper. 2 Marijn Olsthoorn. 3 Gille Tadema. 4 wordt Jaap Hofstee, mooi het Zwarte Wief. Var Jeroen de Vos en Arend Wisse de Boer op het 6e plak. Dan geven we terug naar Tony Brundel trouwens, 9e. Lucas Bauma, 10e. Sikke Heerskop, nou 11e. Jelle Talsma, 13e. En helemaal achterom is dan Sibo Sisseling, 14e, 15e Wouter de Vries en Robert de Jong. De 16e is net starten vanwege blessureleed op onboord. En daarmee is zijn klassement wel naar de knoppen. Dan het totaalklassement. Op 1 vrouwtje Oorzinga-Meijer. Mooi uittrek van de minste wedstrijd. Dan komt ze op 4,9. 2 Marijn Olsthoorn op zo'n punten. 3 Tony Brundel zit er nog wel bij. 12,9. 4 Gille Tadema. 4 Lucas Bauma. 6 Arend Wisse de Boer. En dan gaan we naar de volgende pagina. En dan zien we dat Jelle Talsma op het 11e plak zit. En onderaan, dat is toch wel redelijk opvallend, 14e plak op degraderende Sikke Heerskop. 15e Wouter de Vries, Joet op zijn eigen thuiswetter. Ik op het 15e plak als laatste eindigen. Als je er op het klassement. Maar ja, 28 punten op het 15e plak. En onderaan Robert de Jong met de Frisia.